Lekker pasta aan het eten. Ja, ben je lekker pasta aan het eten? Penne. Kan je dat zeggen? Penne. Nee, penne. Penne. Goed zo. Lekker. Penne. Zeg maar. Doe maar happen. Doe maar nog een hapje nemen. Ja, zit niks op. Zit niks op. Uit je badje. Ja. Goed zo.